Een uitgestrekt weidelandschap in het voorjaar. Een kleurrijk decor van gras, bloemen, kruiden en geluiden. Een paradijs voor insecten, koeien, weidevogels en mensen. Dat weidelandschap is bijna 1 miljoen hectare groot. Maar door verstedelijking en intensief agrarisch grasgebruik is 95% hiervan veranderd in monotone productieweiden. Een productieweide die ongeschikt is voor veel vogels. Waaronder de koning van de weide, de grutto. Maar liefst 90% van deze typisch Nederlandse boerenvogel broedt in ons land. Niet voor niets is het onze nationale vogel. Maar er zijn steeds minder kuikens die het overleven. En daarmee verdwijnt stap voor stap de grutto uit ons landschap. En die grutto, die staat voor meer. Burgerinitiatief Koning van de Graide wil het tij keren. Deze actieve groep van belanghebbende partijen zoekt naar nieuwe verbindingen. Verbindingen tussen landschap en haar bewoners. Koning van de Graide organiseert een mix van initiatieven. Een mix van cultuur als inspiratiebron, feiten als fundament en innovatie als vrucht. Samen werken we aan een rijk toekomstperspectief. Een landschap waar diversiteit floreert. In flora, fauna, identiteit, taal en beleving. Die verscheidenheid willen we met elkaar vieren, ieder voorjaar weer. Daar zien wij toekomst in.